Als ouders vandaag zorgverlof willen nemen, dan zijn er al heel veel mogelijkheden, maar toch zijn er nog te weinig. Er moet werk gemaakt worden van meer. Ja, Nee. dat klopt inderdaad. Gelukkig, hè, er zijn al heel wat stelsels momenteel, maar we stellen vast dat het duidelijk te weinig is, hè. Het is te beperkt, maar het is ook een kluwe. Mensen vinden vaak niet de toegang tot het juiste zorgverlof. De financiële tegemoetkomingen zijn ook ondermaats, zodanig dat mensen toch vaak dan kiezen om het niet op te nemen, omdat ze te veel financieel nadeel of impact op het pensioen te groot is. Dus er zijn heel wat drempels en daar willen we echt wel mee aan de slag gaan. Ja, dus mag ik concluderen dat jullie eigenlijk heel dat stelsel willen vereenvoudigen of nog uitbreiden? Hoe zit dat Ja, precies? we willen het in de eerste plaats vereenvoudigen, hè. We willen echt naar één rugzakje gaan en we hebben nu het geboorteverlof, de moederschapsrust, het ouderschapsverlof. We willen dat bundelen naar één rugzakje waarin dat allemaal samen gebundeld wordt. En dan willen we dat ook stapsgewijs uitbreiden, hè. We vinden het belangrijk dat er dan extra ruimte is. Het is kindvolgend, hè. Dat is toch wel belangrijk, dat we hopen op termijn naar 24 maanden verlof per kind te kunnen gaan. Mhm. We proberen de periode ook uit te breiden, hè. Nu kan men het verlof opnemen tot 12 jaar. En het is ook heel belangrijk dat mensen in die vroege levensfase veel tijd hebben voor hun kinderen. Maar we zien ook hoe langer hoe meer dat jongeren stress omwille van sociale media, examenstress, ook mentale problemen, dat zij nood hebben aan die ouders, die nabijheid van die ouders. Dus we willen ook heel bewust dat familiekrediet uitbreiden tot kinderen tot 18 jaar. We vinden dat belangrijk. Mhm. En ook niet onbelangrijk is de inzet van plusouders, grootouders. Die kunnen ook allemaal een heel belangrijke bijdrage leveren Mhm. in ja, die opvoeding van dat kind. En ook daar willen we de toegang, dat familiekrediet kan ook opgenomen worden door ja, grootouders. Dus dat Ja. vinden we belangrijk, ja. En wat met alleenstaande ouders? Alleenstaande ouders die moeten het volledige pakket kunnen gebruiken, hè. Dus we zullen aanmoedigen dat beide ouders hun taken mee opnemen en dat zij het familiekrediet gespreid wordt. Maar alleenstaande ouders moeten uiteraard recht kunnen hebben op het volledige pakket van het verlofstelsel Ja. dat we En ik neem nastreven. aan dat jullie ook wel volle medewerking moeten verkrijgen dan van werkgevers Ja, in dit verhaal. ja. We willen ook heel flexibele verlofstelsels op de werkvloer, dat daar toegang toe komt. Maar dat moet uiteraard in goed overleg met die werkgevers zijn, want uiteraard willen we dat ook daar, de werkvloer, het werk dat gegarandeerd blijven. Maar daar willen we dat in goed overleg doen met de werkgevers. Zij hebben er uiteraard ook heel veel baat bij dat zij gelukkige werknemers hebben, want we merken bijvoorbeeld toch, ja, België is koploper in Burn-outs, depressies? burn-outs, ja, ouderschaps-burn-outs. Ja, wat zijn we met medewerkers die uitvallen, hè? Vandaar dat we Mhm. allemaal wel bij varen bij een flexibel en goed kader voor dat verlof voor kinderen. Ja, ik ben zelf moeder van 5 en ik word in het najaar grootmoeder. Een fijn vooruitzicht. Maar ik kan echt wel getuigen dat het huidige systeem een enorm kluwen is, heel ontoegankelijk. En vandaar dat ik echt wel pleitbezorger ben voor dat familiekrediet. Dat echt wel die toegankelijkheid en die uitbreiding van de mogelijkheden, hoe belangrijk dat is om inderdaad de dag van vandaag voldoende nabij te kunnen zijn bij onze kinderen. Ja, een heel goed plan van CD&V om Ja. inderdaad dat familiekrediet in te voeren.